Ja, ik was altijd iemand die lekker actief was. Ik deed altijd veel dingen. Zo was ik onder andere pianist in de band, waarmee ik regelmatig optrad. Het was gewoon heerlijk om met elkaar samen muziek te maken. Ik was ook sportief. Ik deed veel aan hardlopen, ongeveer 3 keer per week. Dus aan mijn beweging kwam ik zeker wel. En in die zin was ik gewoon altijd gezond. Ik zat gewoon lekker in mijn vel. Ja, je hebt natuurlijk wel wat dipjes, maar het ging gewoon lekker. Het is 1 maart 2020 en we zijn hier in Corona Town en zoals u ziet, de straat is leeg, er is niks te beleven. In 2020 was natuurlijk het jaar dat de coronapandemie uitbrak en op zich heb ik me wel door die periode heen weten te worstelen. Natuurlijk veel thuiswerken en weinig sociale contacten. Maar de ellende begon eigenlijk in 2022. Nederland was weer vrij, alle regels gingen eraf en dat was eigenlijk het moment dat ik nog corona kreeg. Die hele 2 jaar had ik geen corona gehad, maar toen kreeg ik het nog. En na een paar dagen flinke koorts kwam ik er wel weer bovenop en ben ik ook wel weer aan het werk gegaan. Maar toen merkte ik al dat het niet helemaal lekker ging. Zo kreeg ik, als ik hard gelopen, kreeg ik 's nachts een paniekaanval. En het ergste was eigenlijk toen na een optreden kreeg ik 's nachts weer een paniekaanval. En toen dacht ik echt van nou, dit is het einde, ik ga dood. Nou, gelukkig was dat niet zo. En toen ben ik wel weer gaan proberen te werken, maar op een gegeven moment kwam ik gewoon thuis te zitten omdat ik gewoon heel veel last had van paniek en angst. En dat was eigenlijk wel een moment dat je leven gewoon stil wordt gezet. En ik heb toen in die periode heel veel rust genomen en dan begin je eigenlijk langzaam weer dingen op te bouwen. We hadden toen ook 2 katten in huis genomen om gewoon wat gezelligheid thuis en daar kom je ook van in beweging. Maar dingen zoals piano spelen in een band kosten gewoon zoveel prikkels. Hardlopen ging ook niet, want daar word ik heel snel benauwd van. Maar je begint wel weer langzamerhand stapjes te nemen om dingen op te bouwen. En misschien heb je natuurlijk mijn travel video's al gezien. Ik kan steeds meer en daar ben ik echt ontzettend blij mee. En recentelijk was ik ook bezig met een klus en daar sprak ik iemand en daar hadden we het hier over. En die zei van Jan, vier jij je overwinningen eigenlijk wel? En toen dacht ik van ja, doe ik dat eigenlijk wel? Want dat weekend was een weekend waarin ik sliep in zo'n gigantische boerderij. En 's ochtends bij het opstaan was er meteen al drukte, heel veel prikkels. Ja, ik kon dat gewoon weer aan. En toen dacht ik van ja, sta ik eigenlijk wel stil bij die momenten dat ik weer dingen overwin. En dat is eigenlijk het moment dat ik dat soort dingen ook ben gaan vieren. Dat weekend daarna hebben we lekker eten besteld om dat weekend te vieren. En nu heb ik recentelijk met mijn kanaal 100 abonnees behaald en dat was ook weer een moment om te gaan vieren. Dus ik ben lekker met mijn vrouw uit eten geweest. We hebben het echt ontzettend fijn en goed gehad. En zo hebben we even stilgestaan bij het moment dat ik na 1,5 jaar met dit YouTube-kanaal 100 abonnees heb bereikt. En dat wil ik ook aan jou meegeven. Van, sta je wel eens stil bij je overwinningen? Hè? Of je iets kleins of groots bereikt, vier dat ook. Of als je net zoals ik een lange ziekteperiode hebt gehad of een mentaal moeilijke periode, neem je dan ook even de tijd om te vieren als je een overwinning behaalt. Want ik denk dat dat heel positief werkt en ik moedig je echt aan om dat te doen. Hoe groot of klein het ook is, vier je overwinningen, sta erbij stil en geniet vooral van het leven. Hey, ontzettend bedankt voor het kijken naar deze mini documentaire. 100 abonnees, het is eindelijk gelukt en ik wil je daarom ontzettend bedanken voor je support. Het was misschien een iets serieuze manier om dit te vieren, maar het was wel een boodschap die ik jullie mee wilde geven. Laat ook vooral nog even een duimpje achter op deze video en laat in het commentaar weten of jij je overwinningen ook viert.
Mocht je nog geen iemand zijn van die 100 abonnees, doe dat dan vooral snel even door hieronder op de abonnee-knop te drukken. Het lukt me niet om van die kaarten op deze video te plaatsen, omdat dat aan de beeldverhouding ligt. Maar ik weet zeker dat onder deze video een abonneerknop staat. Dus doe dat vooral nog even en dan check ik je later.